box. Ja, maar het is toch een flexibele buis is het, zeg maar. Hij veert mee en veert weer terug. Oersterk, het is glasfiber. Dus dat verhaal erachter. Een tochtige koe heb je dit ding aangeloopt. Hij geeft een beetje mee en dan geeft hij terug. Het is geen starre iets waar het tegenaan loopt. Wat zijn de voordelen? De voordelen zijn ze maar, het is flexibel. Als je een buis gewoon als buis wil gebruiken, ze maar een koe loopt tegen een buis aan, het is krom. En je kan hem maar zwaar vervangen, heb je alle buizen door de stal heen. Deze buis gewoon weer terug. Oersterk en degelijk. Dat is het verhaal in principe erachter. Is het een duur ding? Nee, vergelijkbaar met een gewone box. Ja. En daarin zandboxen natuurlijk. Ja, blichtermaat. Is daar al belangstelling voor? Heel veel belangstelling voor. Je bent nu 1 of 2 maanden ermee in Nederland, geloof ik? Ja, we zijn er 3/4 jaar mee bezig in Nederland. En je creëert een bodem onder die koe. De koe komt op zand te liggen met een laagje gemalen hartelstro eroverheen. De koe krijgt een stukje vertrouwen terug, maar dat die grip hebt met de klauw om op te staan. Niet meer zoeken en warmte. Koe kan beter zijn warmte kwijt. Ja, ik geloof er ook gerust in, maar het zand loopt er toch vroeg of laat uit. Nee, is niet zo. Je moet op een gegeven moment, elk vak houdt zijn zand, in principe houdt zijn zand vast. Ja. Er komt een laagje gemalen hartelstro. Vergeet die gemalen hartelstro niet, maar er moet minimaal 2 centimeter moet er overheen. Is heel belangrijk. Dan creëer je een toplaag eroverheen en die kun je goed schoonmaken. En het zand moet je bedenken dat je een ongelijke korfstructuur gebruikt, die goed gezet wordt, maar nat verdichten is het beste, maar het droogt vanzelf uit. En dat is het verhaal er in principe. Maar wordt het door dat gehakselde stro geen broeinest voor bacteriën en virussen? Het is gewoon een oppervlakkige laag die je zware op een matras of andere dingen ook opgooit, maar. En die maak je gewoon schoon. Ja, maar de melk, uitlekkende melkzak dat het meeste melkzak pak je als het ware in die toplaag. En het beetje wat er dan nog naast loopt, dat neutraliseert zich wel in het zand. Zo moet je dat zien. En het is natuurlijk zo, de zand is een dood product, daar wil in principe weinig in groeien. Ja. Het is een oplossing tussen de helemaal zand en de mensen die diepstrozel willen gebruiken, die toch een goede laag ertussen willen hebben. Een koe gewoon diepstrozel, op een gegeven moment is hij door die laag heen, graaft hij, heeft hij de bodem weer geen grip. Een koe is altijd aan het zoeken met zijn klauwen. Dat voorover is, dat hij echt in één keer volop grip heeft, nou, dan is het verhaal van opstaan veel makkelijker voor die koe. Dan krijg je een veel rustiger koe in de stal. Ja, is er al een stal te zien waar het dus 3/4 jaar al draait? We hebben stallen die 3/4 jaar draaien, ja, met het product. En het is gewoon mooi en netjes? Mooi en netjes, maar goed tevreden. Maar als je mensen nu nog vragen, die zeggen nou, had veel eerder moeten wezen.